Chantal. Voor 4 afleveringen zie ik er zo uit. Oh, wat erg. Oké. Maar misschien is het wel goed als je het even benoemt. Ja. Mijn fysicist zei, je moet even dit laten zitten. Want met de vorst buiten stort het allemaal in elkaar. Dus vandaar dat ik er zo uitzie. In Road to Rotterdam volgen de 4 presentatoren en de Nederlandse organisatie op weg naar de liveshows in mei. In deze aflevering nemen we een exclusief kijkje achter de schermen bij de shoot van de officiële persfoto's. Iedereen ziet er mooi uit en je lukt good. Chantal, Edcilia, Jan en Nicky vertellen over hun droom om het Songfestival te presenteren. Ik zag mezelf altijd al zo, good evening Europe! En dit jaar mag het dan ook echt. En leren we 2 artiesten kennen die een bijzondere rol krijgen tijdens de halve finale. Be the winner. They need 253. Op het moment dat Duncan Lawrence het Songfestival won, zat ik op geen 100 meter van hem vandaan. 93 points. Ja! Ja! Het is gelukt! Het is gelukt! Oh my god! Jeetje, het is gelukt! Wat geweldig! Jongen, jongen, jongen. En ineens hoor je dan dat je als land eindelijk na al die jaren weer wint. En ja, dan gaat er iets door je heen wat ik nog nooit eerder gevoeld had. Er is een hele ravage achtergebleven daar. Maar nee, ik was echt in Tel Aviv. Dus ik kan me dat nog heel goed herinneren. Ik zat te kijken op de avond dat Duncan Lawrence het Songfestival won. En mijn zoon en ik zaten op ons bed. We waren totaal euforisch, ook van moeheid volgens mij. This is to dreaming big. This is to music first, always. Thank you, thank you! Mijn zoon zei, volgend jaar is het dus bij ons. Ja, het magische is dat het zo groot is, maar ook dat zoveel landen met elkaar deelnemen aan een te gek evenement. Iedereen is zo bezig met hun act en het neerzetten van hun act en alles wat er omheen komt kijken. En de ene dat je denkt, waar gaat het over? En de andere zegt, wauw. Voor iedereen is er wel iets. Glamour komt voorbij, gekkige acts komen voorbij, hele mooie, ontroerende acts. En gewoon die vibe, weet je wel. Wij gaan dat natuurlijk perfect doen. Maar weet je wel, de presentatieteams, dat je af en toe denkt van... ja. Of dat iemand bij de votes weer net te lang in beeld wil zijn. Dan denk ik, ja, het gaat niet om jou, het gaat om je punten. Het is gewoon alles. Ik vind het fantastisch. Wij keken als gezin vroeger thuis allemaal. En dan hadden we zo'n klapblok met een potlood. En dan mochten we zelf de punten opschrijven. En dan maakten we onze eigen top 10. Ja, dat was echt wel een jaarlijks familiedingetje. Ik had als kind al wel door dat dat wel echt een heel groot ding was. Ik vond het bijvoorbeeld heel magisch dat mijn vader was een keer ergens en toen zei hij... ik heb de mevrouw ontmoet die Nederland heeft vertegenwoordigd op het Eurovisie Songfestival. Ik weet niet, toen ging het bij mij ook, heeft het een zaadje geplant. Dat ik dacht, als je voor je land mag uitkomen als kandidaat op het Eurovisie Songfestival, dat is gewoon iets. Als kind keek ik niet. De eerste keer dat ik keek was toen ik eigenlijk meedeed. 98. Ja. Het was raar, maar waar. Ten eerste was ik heel erg vereerd dat ik gevraagd werd voor Nederland te gaan zingen. Dat is toch heel bijzonder. De eerste keer was ik nog best jong en liet ik echt alles maar over me heen komen. In 2007 was het anders, was ik wat ouder. On top of the world I'm reaching out. On top of the world I sing out loud. Dus ik vond het sowieso geweldig en ik voelde me zeker helemaal vereerd dat ik gevraagd werd. Nou, ik ben zelf sinds 10 jaar betrokken bij het Songfestival als commentator. En sinds een jaartje of 7 ook mede verantwoordelijk in de kiescommissie. Ik heb er nooit echt zelf over nagedacht om mee te doen. Ze hebben me het wel honderden keren gevraagd
of ik dat iets zou vinden. En ja, eigenlijk heb ik er nooit echt over na hoeven denken. Misschien komt het ooit wel, maar eigenlijk nee joh. Hey YouTubers, this is going to be my first make-up tutorial. Ik ben mega fan, al jaren. En als je zelfs naar mijn allereerste YouTube video gaat, dan hoor je ook in de achtergrond Eurovision liedjes. Als dat geen bewijs is wat voor fan ik ben, dan weet ik het ook niet meer. We're going to do our base with a white pencil. Het is een ongelooflijke eer dat ik er dit jaar mag staan. Ja, echt een kinderdroom die uitkomt. Ik zag mezelf altijd al zo, good evening Europe! En dit jaar mag het dan ook echt. Het is echt heel leuk, ja. My name is Ahmed Joudeh and I'm a dancer from Syria. I'm going to dance in the semi-final of Eurovision. Together with Des, we are preparing a great performance. Mijn naam is Des Maarsen. Ik ben een BMX-rijder, gespecialiseerd in het onderdeel Flatland. Dus ik doe alleen kunsten met de fiets op de vlakke vloer. I grew up as a stateless refugee in a refugee camp, and being a male ballet dancer in there was very difficult because all the community around me were against me, starting from my father, the family, the neighbors, everybody. While I'm dancing, I feel so free and I feel this is my existence, this is my value. The first time I saw Des dancing on his bicycle, I was like, oh wow, we are going to have some challenge in here. For me, it's the first time to work with a ballet dancer, yes. I think this is going to be a really nice collaboration. Because we're putting in a lot of effort, and it's also really about trust and about having that connection, really knowing what the other person is doing and anticipating on each other. Like, my mission is to be the voice for every stateless person in this world. Only dance was my passport, only art was my identity, and that's how I could travel. And I found home in the Netherlands. All these people living together in harmony from different backgrounds, and we are there communicating, and we have this power of connection, power of unity. That's what's gonna be on stage. Het moment dat ik dacht, hey, misschien zit er een kans in dat ik het mag presenteren, was dat mijn baas, Peter van der Vorst van RTL 4... die zei, ja, ik heb gehoord dat we worden gevraagd om daarin samen te werken met verschillende omroepen. En toen zei hij, zou je dat leuk vinden? Dus ik zei, nou ja, hoezo, wat heb ik daarover te zeggen? Of dat leuk is dat jullie samenwerken? Ik had nog steeds geen enkel idee. Toen zei hij van, oké, zegt hij, je bent niet heel enthousiast. Ik zei, maar ik snap totaal niet wat jij nu bedoelt. Begrijp ik het verkeerd? Ik zeg, nee, of jij een van de presentatoren zou willen zijn. En toen zei ik, nee, dat doen ze nooit. Dat doen ze nooit. Het zijn gewoon mensen van de publieke omroep. Of mensen die er heel veel mee te maken hebben. En toen zei hij, ja, ze hebben het toch een beetje gepolst. Ik zei, nou, ga maar eerst praten. Ja, dus ik dacht, dat wordt helemaal niks. Toen ik hoorde dat ik mocht presenteren, was ik ontzettend gelukkig. Ik was best emotioneel. Maar ik weet nog heel goed dat wij, toen we 10 jaar geleden begonnen met een nieuwe opzet. Toen zat het Songfestival echt in het slop. En in de loop der jaren hebben we echt laten zien dat het Songfestival weer leeft. Het voelde als een hele mooie beloning. Nee, er is nooit in mijn hoofd opgekomen wat nou als ik het zou presenteren. Nooit. Nooit. Dus het is echt super lachen dat het gebeurt. Ja, ik was heel verbaasd. Ik vond het super geinig. Ik dacht echt van, nee, dat meen je niet mij. Ik had nog zoiets van, nou, mochten ze bij het Songfestival ergens, al is het bij alle artiesten misschien even vragen of het oké gaat. Ik had het allemaal prima gevonden, maar deze vraag had ik nooit verwacht. Ook weer vereerd, want ik weet dat er zoveel mensen dit hadden kunnen doen. Ik was in het eten met mijn man en mijn kinderen en Peter belde. Hij zei niet zijn naam en hij zei, je mag het doen. En ik wist wel meteen waar hij het over had, want ik wist dat hij die dag een meeting had. En ik gilde, en ik ben niet zo'n giller. Gillen komt bij mij als ik of alleen ben, of het komt veel later. Maar op het moment zelf ben ik altijd een soort van flatliner. Ik weet niet, het zit er gewoon niet in. En dus toen ik beneden kwam, zei mijn zoon,
jij gilde, dan moet het wel iets heel leuks zijn. We waren al in gesprek geweest, maar we wouden heel erg uitvinden wat dan mijn rol zou worden. En toen dacht ik, nou ja, ik heb natuurlijk niet heel veel televisie gedaan, dus dan gaan we dat nooit toe vertrouwen. En toen werd ik online host en dat vond ik al echt waanzinnig, want ik ben echt wel team internet, dus ik dacht echt, ja, internet. En toen kwam natuurlijk Eurovision Europe Shine a Light en daar mocht ik ook op podium een paar dingen zeggen. En dat beviel eigenlijk overal zo goed dat ze zeiden, ja, we gaan gewoon van 3 naar 4. Je hoort er gewoon bij. En toen ik dat hoorde, toen dacht ik wel, oh, Mom, I made it. Ja. Nee, ik heb niet getwijfeld, maar ik heb wel getwijfeld aan, weten jullie het zeker dat ik... Ik ben namelijk niet de perfecte presentator, maar ik ben wel iemand die graag alles zet om het goed te doen en voor de 100% ergens induikt. Dus ik heb wel nagedacht van, kan ik dit wel? We zijn vandaag, zoals dat heet, persfoto's aan het maken. Dat is niet dat je een bevalling hebt, maar we zijn foto's aan het maken die we naar de pers kunnen verspreiden. En in Nederland en ook in de rest van alle deelnemende landen. Dit team voelt heel goed, ja. Nee, ja, dat hadden we vorig jaar natuurlijk al wel. En we hebben echt veel contact gehouden ook de afgelopen jaren. En natuurlijk veel besproken al in de loop naar dit Songfestival. En die sfeer is gewoon goed. Ondanks de druk die er straks aankomt. Maar dat voel je nu nog niet, hè? Iedereen ziet er mooi uit en we look good. We hebben er allemaal zin in. Dus gewoon een heerlijke shoot. Doordat we nu deze sessie hebben, kom je er echt helemaal in. Want de tijd gaat gelukkig op dit moment snel. We zijn gewoon alweer een jaar verder bij. Dat is niet normaal. Vorig jaar stapte ik iets later in, dus toen deden we dingetjes apart. Maar nu doen we het gezellig samen als een squad. En het is alleen maar leuk. En nu heb ik alleen maar meer zin in mei. De maand mei, niet in mezelf. Ja. Vandaag voelt het wel echt als een soort aftrap. Ja, en we hebben afgelopen mei een hartstikke mooi vervangend programma gedaan. En we hebben zeker wel zin om daar nog een groter feest van te maken. En in welke hoedanigheid dat ook is. Op zo'n dag als vandaag dan merk je wel dat het weer begint. Dan begint het ook weer te kriebelen. Dan zijn dat de nieuwe uitingen. En dan ga je aftellen. Vond je dit een leuke video? Geef hem een duimpje omhoog. En wil je niks missen van Eurovision? Abonneer je dan op het YouTube kanaal van Afro Tros.